geen onderbroekje aan. Die andere die had uit de wand een grote luitenant. Die geeft er twee schoten. Maar een dag, oh wat, is die gozer maar wel terug naar de M1 gelopen. Een groen, lege ledikant. Daar lagen twee vaandrigs, hand in hand. En die ene ze fluit. En die andere zat met de rommel. Ja, dat is zoveel jaren goed gegaan. Door die ander zich versleten. En het was zoals men denken kan. De meest ondergeschreven. Want rijden mag je niet, maar ik wil er wel even een forse